Ik vond dat een heel interessant project, omdat je daar dan eigenlijk de mobiliteit volledig mee in kaart kunt brengen. En als burger leek me dat wel een heel interessant project. Verkeer is als water. Het zoekt altijd zijn weg. Met deze woorden zocht mobiliteitsambtenaar Koenraad van Koppenolle naar oplossingen voor verkeersproblemen in Lubbeek. En die heeft hij gevonden ook. Dankzij de slimme technologie van een digital twin kan hij verkeersstromen voorspellen. Een digital twin is eigenlijk een kopie van de werkelijkheid. In dit geval de mobiliteit. We proberen dat in cijfers te vatten. Telramen, andere gegevens. Die brengen we samen in die digital twin. En dat gaan we gebruiken om analyses mee te maken. Deze digital twin zou niet mogelijk zijn zonder onder meer de inwoners die willen meewerken aan het project. Vanuit de Mobiliteitsraad zijn we daardoor gecontacteerd door de gemeente en hebben wij daar eigenlijk direct ons volledig achter gezet om daarbij te helpen. Door dit telraam tegen mijn raam te plakken hoop ik de mobiliteit binnen Lubbeek te kunnen verbeteren voor iedereen. Van zodra je begint te registreren, registreert hij ieder soort voertuig dat passeert. Hè. Of het nu een fietser, een wandelaar, een auto, een kamionet of een vrachtwagenbus is, dat wordt geregistreerd als verschillende modi en die gegevens worden doorgestuurd. We zijn volledig in orde met de privacywetgeving. Eigenlijk worden er vervoersmodi geteld en het zijn die gegevens die worden verzonden en bijgehouden. Geen nummerplaten, geen gezichten, niks daarvan. Ja. Een slim systeem dus, met heel wat meer mogelijkheden in de toekomst. Intussen werd het hele stratennetwerk van Lubbeek in een digitale kopie opgenomen in 360 graden beelden. Zelfs in 3D, dankzij innovatieve technologie. We kunnen eigenlijk nu iedere simulatie kunnen we nu doen. We leven in een gemeente waar dat er nog heel wat werken in de toekomst gepland zijn. En Agentschap Wegen en Verkeer vraagt ons van flankerende maatregelen te nemen, bepaalde straten af te slaan. En om daar prognoses te kunnen in doen, heb je zo'n digital twin nodig waarin dat je ziet wat er bij bepaalde maatregelen, het knippen van een straat, gebeurt met het verkeer in de buurt. De provincie Vlaams-Brabant steunt het project via het subsidieprogramma Slimme Regio dat slimme ideeën voor maatschappelijke uitdagingen helpt verwezenlijken. Meer informatie vind je op vlaamsbrabant.be/slimmeregio.